Bedrijven die een overschakeling willen maken naar het gebruik van elektrische voertuigen moeten nu beginnen met het collecteren van data over de uitstoot van emissie. Dit stelde milieuminister Mashano Dasai eerder tijdens een persconferentie over carbon credits en het beleid daaromheen. De bewindsman geeft aan dat het niet zo makkelijk is om een overschakeling te doen en dat er enkele voorwaarden gelden. En dan moet je op papier zetten van oké, dit ga ik doen aan aanpassingen om het te reduceren. En dan ga je het uitvoeren en dan moet je dan laten zien dat je wel onder die lijn zit. Dus als een bedrijf zou willen overgaan, zeg maar een transportbedrijf zou willen overgaan tot een project om te reduceren, dan moeten ze wel de data hebben vooraf om die projecties te maken en dan moeten ze dat kunnen aantonen. Dus het is niet makkelijk. Het is niet makkelijk. Dus vandaar dat we die bewustwording willen creëren van als we als bedrijven willen overgaan tot elektrische auto's of elektrische fietsen, dat we dus nu moeten starten met het collecteren van data. Ook in de agrarische sector, ook in de energie heb ik al genoemd, wat is de andere agrarische sector, landbouwsector, transportsector. Dus daar moeten we in feite alles probeert te koppelen aan een carbon credit project om meer te kunnen verdienen. De minister deelt ook mee dat ongeveer 100 bedrijven tegenover Suriname interesse hebben getoond voor het opkopen van carbon credits. Suriname zit nu in de eerste fase om de voorbereidingen te treffen voor de opzet van een carbon credit fonds.